En hoe eerder we er zijn, hoe minder we door water heen moeten. Dus vandaar dat ik zoiets had van, nou jongens, laten we gewoon lekker tijdig gaan. Heel goed plan. Dus mijn voorstel is nu ook gewoon dat we trossen los doen en onderweg lekker de thee en de koffie. We zetten ziel voor het Rif, een grote zonplaat tussen Skier en het Ameland. Met haar boord De Raaf zielt Nienke Dijkstra al jaren regelmatig hierheen om op te rommen. Jo dacht ze dat ik jaren mijn ploegje vrijwilligers. De timing is perfect. Zo zie je plastic krijgt voordat de eerste dwersterren haar je melden vanuit Afrika. Azen zitten hier honderden peerkes. Op het eerste eeg liep het de plaat best skin. Maar om plastic te vinden moet je mijn oren blik zien. Jullie krijgen straks allemaal een grote zak. Die deel ik vast even uit. In eerste instantie zie je de grotere dingen wel liggen. Maar het is mooi om op een gegeven moment ook te gaan kijken naar de kleinere dingen. Nou kijk, een eerste vondst. Je ziet heel mooi dat het heeft allerlei verschillende kleuren. Dus dan betekent het ook dat het van allemaal verschillende visnet is, waarschijnlijk. En als die eerste jonge vogels dan uit hun nest komen en hun eerste stappen naar zee zetten en ze komen hierin, nou, dan vallen ze om en ze raken verstrikt. Nou, dat is het einde verhaal. Pisten fretten het plastic op. En een groot probleem is dat het niet echt verdwijnt. Plastic wordt alleen maar lietser, wordt het in de magen van visken bedarret en dan op uw boord. In een oren wordt er meer dan 100 kilo van. Grote dingen, maar vooral lietsgeword. Deze lading plastic zal nu onderzocht worden door afvalverwerker US. Het gaat eerst om een proef. Ze willen weten welke plastic soorten er correct te vinden binnen en wat de mogelijkheden binnen. In Frankrijk worden er bijgelijk zo shampooflessen maken met plastic afval uit de zee. En dat idee had de ploeg een goed gevoel. Yes! Dankjewel. We did it.